dat je mijn voorhoofd dekken. Welkom bij Topnames, iedere dinsdagavond vanuit Freedom Lab in Amsterdam. De gast is Dion Engels. Dion, je bent van de University Racing Eindhoven. Ja, dat klopt. Wat doen jullie? Wij bouwen met een team van studenten, maken wij een elektrische, autonome raceauto. Dat doen we elk jaar. Een heel jaar maken wij één nieuwe auto. En dat doen we dan elk jaar opnieuw en hopelijk steeds beter. Maar elektrisch autonoom, ja. Dat betekent dat hij ook zonder chauffeur kan rijden? Inderdaad. Ja. Onze auto is, kan zonder enige menselijke input eigenlijk, kan hij zijn weg vinden over de racebaan die hij moet rijden. Dan dus zien we het met een aantal sensoren, ziet hij eerst wat in de buurt van de auto is. En dan wordt het allemaal uitgerekend door de auto zelf. Oké, wat krijg ik binnen, wat is mijn omgeving, wat doe ik nu? En dan stuurt hij naar een aantal kleine motoren in de auto, bijvoorbeeld bij het stuur en bij de pedalen, stuurt hij een signaaltje van oké, doe dit aanpassing en dan op die manier beweegt hij zichzelf over die baan die hij ziet. Ja, waarom zijn jullie dit gaan doen? Want we kennen natuurlijk allemaal de gewone Formule 1. Op de foto's zie je ook dat jullie auto's zien er ook uit als, zeg maar, ja. Heeft dat die vorm? Waarom, wat is het doel van wat jullie doen? Het doel is eigenlijk het ontwikkelen van de technologie, omdat we het voornamelijk gewoon best wel leuk vinden. dat snap ik, ja. Binnen de competitie waar we mee doen, hebben we de mogelijkheid om autonome auto's te ontwikkelen. Dus een aantal jaar geleden is dat opgestart, dat is boven gekomen. En eigenlijk vorig jaar dachten we als team van, nou, daar moeten we aan meedoen. Dat is het nieuwe, daar gaat het naartoe. Er zijn veel mensen die discussiëren natuurlijk over, maar wij denken dat het echt het rijden van de autonomie gaat. En om mee te helpen om die technologie te ontwikkelen, dachten we, ja, daar moeten we gewoon bij zijn. 10 jaar geleden, toen voor het eerst elektrische auto's een ding werden, binnen de competities waren we ook een van de eerste teams die daarop stapten. Toen dachten we ook van, ja, dat moeten we doen. En ja, nu weer dus. Dachten we, maar jullie doen niet meer met chauffeur? Dit jaar wel nog. Dus de auto die we dit jaar bouwden gaat zo van onbouwbaar zijn. Dan kunnen we bijvoorbeeld de sensoren en de computer kunnen we er afhalen. En op die manier zorgen dat de auto eigenlijk gewoon weer een domme elektrische auto is. Waar dus gewoon een mens voor nodig is om die rond te krijgen. Ja. Maar wat we volgend jaar gaan doen, waarschijnlijk gaan we meer kijken naar autonomie, maar dat is nog niet helemaal zeker. Dat is ook afhankelijk van het bestuur volgend jaar. Ja, en is dat een internationaal circuit van de universiteit die dat doet, of is dat iets Nederlands? De competitie is internationaal. Over de hele wereld worden races georganiseerd. En over de hele wereld doen er meer dan 700 universiteiten mee in de competitie. Ja, en dan centraal wordt bepaald of het autonoom is of niet, of ja. Wat er rond voorbij is. Er zit een heel regelboek aan, ongeveer 150 pagina's. Het is niet heel leuk om door te lezen, het is allemaal heel wettelijk geschreven. Maar daarbinnen is dat eigenlijk alles gedefinieerd. Hoe je auto eruit mag zien, hoe je aandrijflijn mag zijn. Ook gewichten, vermogen, allemaal dat soort dingen. Dergelijke dingen. Is het net zo streng als de Formule 1? Het zijn wel heel streng. Het is wel meer vrijheid. Je ziet ook heel veel verschillen tussen hoe de auto's eruit zien. Maar niet binnen de regels is niet binnen de regels en dan mag je niet meedoen. Ja. Want inderdaad, daarop aansluitend, hè, of, hoe de auto er moet uitzien. Jij zei, hij ziet er hetzelfde uit als een auto uit... Formule 1. Als je daar helemaal vrij in zou zijn, zou je er dan totaal anders uitzien? Ja, zeker als je autonoom gaat rijden, dan heb je wel heel veel andere ideeën natuurlijk. Onze auto heeft helemaal nog een cockpit. Dus specifiek vanuit de competitie dat moet. Maar ja, we gaan er geen mensen in stoppen, dus waarom zouden we die nu hebben? Ja. Want dat is natuurlijk ruimte die weet ik het gebruik voor bijvoorbeeld batterijpakket neer te leggen. Als je die perfect in het midden van de auto kunt leggen, ja, dat is beter voor de racebalans. Dus dan als je gaat kijken, als je echt de optimale auto wilt gaan bouwen voor autonoom rijden, dan gaat die niet eruit zien zoals een huidige Formule 1 auto. Nee. Je zegt, we bouwen elk jaar wordt er door een groep studenten een nieuwe auto gemaakt. Hoe profiteren jullie van elkaars kennis, van zeg maar de kennis het jaar ervoor? Best wel uitgebreide overdracht. Ook zijn er veel leden die bij het team die doorgaan over meerdere jaren. Dus niet dat elk jaar een compleet nieuw team opstart. Meestal blijft ongeveer de helft van de mensen blijft erbij. En zorgt natuurlijk voor dat de kennis echt binnen het team blijft. We hebben natuurlijk onze eigen server met allemaal documentatie en dergelijke. En proberen dus echt door te bouwen wat we de jaren daarvoor geleerd hebben. Onze auto nu is natuurlijk ook veel beter dan de auto een aantal jaar geleden. Want anders, ja, een combinair is, dan bereik je niet zoveel. Nu bouwen we dus echt gewoon elk jaar door op de vorige auto. En zorgen dat die sneller en beter wordt en autonoom. En als je juist naar de afgelopen paar jaar kijkt. Hoe is jullie auto, waar is jullie auto met name verbeterd? Die van ons afgelopen jaar voornamelijk veel betrouwbaarder geworden. We zijn een aantal jaar geleden, in 2015, zijn we begonnen met het huidige concept van de elektrische auto. Namelijk 4-wiel aangedreven met heel veel dingen zelf ontwikkeld.
En dat bleek vrij lastig te zijn op het begin. De auto deed het nog wel algemeen wel goed, maar niet heel betrouwbaar. Afgelopen seizoen hebben we voor het eerst alle races weer uitgereden. En hebben we, na één race niet trouwens, dat is eigenlijk fout. Maar wel een betrouwbaar seizoen gehad over het algemeen. En dat heeft ervoor gezorgd dat we ook gewoon weer het heel goed gepresteerd hebben door bijvoorbeeld vijfde te worden op het WK. Dat is eigenlijk gewoon die betrouwbaarheid is vooral wat heel sterk zijn geworden. Ik zit even door te denken over een vraag die jij net stelde over het design. Wij waren vorige week in Austin, op South by Southwest. Dat is ook een filmfestival en daar was die nieuwe film te zien van Malcolm Gladwell, Autonomy. Het gaat helemaal over elektrische auto's. En daar werd ook het hele scenario elektrische autonome auto's. En daar werd ook helemaal het scenario verkend van wat betekent dat nou voor design. Hè? Dat je niet meer na hoeft te denken over dat er chauffeurs in auto's zitten. En dan zag ik echt fascinerende nieuwe designs. En jij scheerde er net overheen, dus ik wil er toch even op terugkomen. Als je opeens niet meer aan een chauffeur hoeft te denken. In jullie geval, hè? Want voor een passagiers... Sorry, daar gaat mijn sticker. Ik hoop dat mijn microfoon nog blijft doen. Voor passagiersvervoerende auto's moeten er nog steeds mensen in zitten, tuurlijk. Ja. Maar dan kun je denken, ja, je kunt er ook een bed in zetten of een bar. Of je kunt tegenover elkaar gaan zitten. Ja. Of je kunt vergaderen. Als je nou een raceauto maakt, er hoeft helemaal niemand in te zitten. Hoe ziet zo'n ding eruit? Ja, zou voornamelijk... Want jullie denken natuurlijk alleen maar in aerodynamica. Ja, inderdaad. Dus die wordt heel laag. Mm-hmm. Daar hoef je niet meer rekening te houden, bijvoorbeeld de zicht van de coureur. Nu moet je de coureur natuurlijk op een bepaalde plek neerzetten. Dat zijn twee hele belangrijke eigenschappen. Natuurlijk het gewichtsbalans. Want onze auto weegt minder dan 200 kilo. Dus als een persoon van 70 kilo in gaat zitten, doet best veel met de balans van de auto. Ja, verandert alles. Ja, verandert alles. Zeker als je hem midden op het middenpunt zet. En daar bovenop natuurlijk ook van, die coureur moet ook iets kunnen doen. Hij moet kunnen sturen, kunnen remmen. Hij moet kunnen zien waar hij heen gaat. Al die dingen moeten hem voor maar makkelijk zijn. Dus als je bijvoorbeeld de coureur uit de auto haalt, dan kun je natuurlijk heel andere dingen doen met de gewichtsbalans. Nu zit onze batterij achter in de auto, omdat de coureur in het midden zit. Pas dan kan ik gewoon niet verder naar voren eigenlijk. Dus die zet je straks in het midden? Ja, dat zou je bijvoorbeeld in het midden kunnen zetten. Je zou kunnen zorgen dat de batterij precies boven de wielen zit, want het enige zwaarste onderdeel van de auto is de batterij, na de coureur. Die zou je dan in het midden kunnen zetten. Verder heb je natuurlijk een heel groot gat in de auto, de cockpit. Voor aerodynamica maakt het best veel uit. Nu moet je rekening houden met de coureur, maar zoals zijn hoofd uitsteekt, dat natuurlijk invloed heeft op de achtervleugel, al de aerodynamica die erachter komt. Dergelijke dingen zullen ook wegvallen, zo je heel veel andere designs kunnen zien inderdaad. Ook in het algemeen puur inderdaad al, omdat er dus geen menselijke benen meer in de auto hoeven te zitten, geen mensen wat er bovenuit moet steken, wat kunnen hoeven te kunnen zien, gaat gewoon opties openen die waarschijnlijk te veel om voor te stellen. Maar je moet volgens mij gewoon opnieuw beginnen, toch? Met het design van zo'n auto, want... Ik zat even te kijken naar jullie team, wat hartstikke groot is trouwens. Ik heb volgens mij wel 30, 40 mensen of zo. Tegen de 60 aan. Oh, 60 al. Maar dat is helemaal opgedeeld. Dat vond ik wel interessant. Iedereen houdt zich met verschillende dingen bezig. Ja. Hè? Dus jij zit dan in de board, jij bent de CEO. Maar er is een team dat gaat alleen maar over het chassis. En een team gaat alleen maar over aerodynamica. En anderen zijn met de aandrijving bezig. En anderen zijn... Maar ik denk dat... Als je die overstap maakt van met chauffeur naar zonder chauffeur, dat verandert toch eigenlijk alles? Ja, ik denk dat iedereen dat wel zou merken inderdaad. Ja. Het, gewoon het hele totaalplaatje van de auto verandert gewoon. Je hebt gewoon het hele idee van packaging, dus waar je zet je dingen neer in de auto, kun je helemaal op de schop nemen. En waar staan jullie nu in die transitie? Jullie zijn nu alleen nog maar met een autonome auto bezig? Op dit moment zijn we dus bezig met onze eerste autonome auto bouwen. Ja. Dus daar zit gewoon een coureur in. Dus dat hebben we vooral de grootste uitdaging was zorgen dat al die extra systemen ook op de auto passen. Oh, er moet nog wel een coureur in. Wat je gebruikt voor allebei zei, toch? Ja. Voor twee verschillende races. Dat is pas de volgende. Ja, dat is de volgende stap. Ja. De competitie heeft nu nog gespecificeerd dat er dus nog een coureur in de auto moet kunnen passen. Dat is een beetje om het wat eerlijker te houden. Anders zou een team met hele grote budgetten natuurlijk meteen nieuwe auto's kunnen gaan bouwen met andere richtbalansen. Nu kunnen kleinere teams ook bijblijven door gewoon meer op vroeger te steunen. Maar als je bijvoorbeeld de stad eenmaal weggaat, wat natuurlijk ooit gaat gebeuren, dat moet eigenlijk wel. Zijn jullie er wel mee bezig? Natuurlijk ben ik niet. We zijn niet bezig natuurlijk met de komende zomer, want zorgen we daar zo goed mogelijk presteren. Maar we weten wel dat het die kant op gaat en belangrijk is mijn visie. Dan zijn we wel aan het kijken van hoe gaan we dat aanpakken, waar gaan we heen als team. Kun jij eens wat vertellen over hoe jullie dat doen met zo'n groot team aan zo'n auto werken? Jij zei wel van verschillende teams zijn verantwoordelijk voor verschillende onderdelen, maar die
verschillende teams moeten met elkaar samenwerken. Ja. Binnen zo'n team moet je samenwerken. Jullie zijn studenten. Dus ook het samenwerken is een onderdeel van het leren. Hoe werken jullie nu als zo'n groep van 60 aan één auto? We hebben dus allemaal onze eigen departments. Dat zijn dus al die onderdelen, wat dan ook genoemd werd. Dus bijvoorbeeld aeronamica. Maar er zitten een aantal jongens die eigenlijk allemaal een eigen onderdeel hebben. Dus bijvoorbeeld is één jongen die het hele jaar kan werken aan de voorvleugel. Of een ander onderdeel van de auto. Een ander elementje. Die heeft dat eigenlijk als zijn eigen kindje, maakt hij dat. Die zorgt gewoon voor dat het op de auto komt, dat het werkt. En hij communiceert heel veel met zijn eigen department dus. Bijvoorbeeld de rest van de aeronamica jongens. Moet ik heel goed samen kunnen werken. En in het department zit één department hoofd. Die zit bij mij dan samen aan het boord. Dus een bestuurspersoon die is fulltime daar zit. En die zorgt er eigenlijk voor dat dus die auto die onderdeel maakt van eigenlijk verschillende mensen die onderdelen maken. En dus verschillende departments die subcategorie maken van de auto. Ook echt één auto wordt. Die zorgen ervoor dat er geen botsingen zijn tussen onderdelen. En dat iedereen weet dat de deadlines zijn. En dat er gewoon zorgt dat die auto vanuit allemaal onderdelen, meer dan 5000 onderdelen, echt één auto gaat worden. Die communicatie is inderdaad soms wel lastig. Je hebt natuurlijk mensen die hebben heel veel moeilijkheden. Dus de meeste mensen in het team zijn dus part-time. Doe naast een studie erbij. Nou, heb je drukke momenten zoals tentamenperiodes, iets minder drukke momenten. Daar moet je rekening mee houden. En je moet natuurlijk zorgen dat je mensen zoveel mogelijk met elkaar gaan praten. Want de afstand tussen iemand die bijvoorbeeld aeronamica doet en iemand die aan de batterij werkt, kan soms best groot zijn. Ja. En dat is altijd een uitdaging om te zorgen dat die natuurlijk zo kort mogelijk blijft. Dat die mensen wel goed op elkaar ingesteld blijven, dat die auto echt dat is natuurlijk een waanzinnig leerproces. Bij de Formule 1 bestaat zo'n team uit duizenden mensen inmiddels. Ja. Jullie doen dat met 60 man. Ik las ook, jij hebt je bachelor gedaan, cum laude. En dan ga je niet door. Ik ben hartstikke goed. Dan denk ik ga een jaar helemaal, 100%, ga je leiding geven aan dit project. Maar ik vind dat superleuk hoor, dat je dat doet. Maar ik dacht, ik doe eens een keer iets anders. Ja, ik vond mezelf te jong, voornamelijk. Ik dacht, ik wil gewoon iets anders doen in een jaar. Ook iets meer praktisch leren. Ik heb natuurlijk technische natuurkunde gestudeerd dan op de TU Eindhoven. Dus redelijk theoretisch. Daar kan ik heel goed sommetjes oplossen en dergelijke. Maar ik wilde eigenlijk iets hands-on doen. Iets leren, management vond ik gewoon interessant. Ja, en dan was het een mooi project. Ja, en natuurlijk racerij. Als klein jongetje zat ik natuurlijk aan de buis kijken naar Michael Schumacher. En dat stoot heel goed hierop aan. Ja. Een paar vragen van mensen die meekijken. Michiel Berger en Johan Schaap. Van Michiel Berger, met wie wij vorige week nog in Oosten waren, vertelde ik jou dat zijn zoon in Delft aan een... Die zit in het racingteam van Delft. Van Delft, niet zelfrijdend, maar het racingteam. Maar hij vraagt, zal een autonome auto ooit sneller worden dan een mens? Tuurlijk. Ja, we hebben tuurlijk. Mensen zijn helemaal foutgevoelig. Je ziet op de ongeluk op de weg of zo, de meeste zijn gewoon door mensen veroorzaakt. Ik heb natuurlijk de data in mijn hoofd, maar het zijn er wel heel veel. En wij maken gewoon fouten. We reageren soms pas na een halve seconde of zo. Dat duurt echt veel te lang. De computer van ons die kan een milliseconde uitrekenen wat hij moet doen. En nu gaat dat daarna nog niet zo snel als de mens. We doen allemaal kleine kinderstapjes maken. Maar over een paar jaar kan je garanderen dat wint die computer makkelijk. Geen twijfel. Geen twijfel. Ja. Nou, dan gelijk maar nog eentje van Michiel Berger. Ja. Hoe leert de auto de baan kennen? Mag hij het onthouden tussen aanhalingstekens voor de volgende rondes? Voor de volgende rondes wel. Maar als hij begint als race, heeft hij geen... Eigenlijk, het enige wat hij weet is de regelset van de competitie, die hebben we ingeprogrammeerd. Hij weet bijvoorbeeld dat er de spionnen staan die de baan aangeven. Hij weet dat de linker pionnen een bepaalde kleur hebben en de rechter pionnen een andere kleur. Hij weet ook dat er maximale afstand is tussen de pionnen en daarmee moet hij het doen. De circuit zit niet in het... Nee, hij weet het niet. Hij zet de auto aan. Het eerste wat hij doet is natuurlijk scant voor zich. En hij ziet twee pionnen. Links aan mijn hoofd een blauwe en rechts een gele. Dus het is 100% real-time zelflerend. Ja. En dan gaat hij naar voren, dan is hij de volgende pionnen. En op die manier dan moet hij zijn eigen route blijven vinden tussen pionnen. Hij moet ook zelf detecteren wanneer die rond is geweest. Mogen we ook niet vertellen van dit was een rondje. Hij moet zelf vertellen dat hij 10 rondjes heeft gereden en dan is hij klaar. En dan moet hij ook uit zichzelf weer stoppen. Ja, dus je ziet hem ook langzaam rustig aan. Voorzichtig beginnend en steeds. Ja, hij begint heel rustig. Dan is hij van ik heb eigenlijk geen idee wat ik tegenkom. Na een rondje denkt hij, zo is de baan. Gaat hij harder rijden en dan weet hij wat de volgende bocht is. Kan hij de lijnen op uit gaan rekenen, snelheden uit gaan rekenen. Ja. En dan gaat hij echt racen. De eerste ronde is een scanronde.
En die 10 ronden mogen wij niks doen in de auto. Alleen maar tegen zeggen van stop nu. Dat is het enige wat ze zouden mogen zeggen. Ja, als die gekke dingen gaan. Ja, als er iets fout gaat. Maar dat is natuurlijk niet ideaal voor je rondetijd als je dat doet. Ja, ik zat me ook af te vragen. Ik kan me voorstellen dat dit super leuk is om juist helemaal te focussen op die autonome technologie. Ja. Maar het is ook een enorme paradigma shift in wat jullie doen. Hè? Want met een chauffeur is die menselijke factor is natuurlijk super belangrijk. Ja. En kun je, weet je, bij de Formule 1 is er veel discussie over. Waarom laat je niet alle coureurs in dezelfde auto rijden? Standaardiseren, zoals je bijvoorbeeld bij andere sporten ook hebt. Hè? Bij het zeilen, weet je, de Volvo Ocean Race. Een van jullie sponsoren sponsort dat ook. Mm-hmm. Daar krijgen alle teams, Brunel, wij mogen het hier gewoon zeggen. Ja. Alle teams krijgen gewoon dezelfde boot. Ja. Dus gaat het helemaal over wie het beste kan zeilen. Mm-hmm. In de Formule 1 is er ook veel discussie over. Want de mensen, weet je, dat zijn de helden. Moeten ze niet allemaal dezelfde auto hebben, dan zien we pas echt wie het beste is. Ja, dus jullie gaan helemaal de andere kant op. Ja, een heel ander soort race krijg je inderdaad. Je krijgt niet meer de mensen die tegen elkaar strijden. Maar je krijgt een stelletje techneuten zoals jullie die tegen elkaar strijden. Je krijgt echt nog meer dat die auto natuurlijk belangrijk is. Hoe goed is je auto, maar ook hoe goed is je software. Hoe snel kan die computer uittrekken wat hij ziet. Ja. Het is echt meer een gevecht tussen software dan tegen dan mensen. Ja. Ja, Johan Schaap vroeg net hierover al. Hij zei, is racen met autonome wagens straks nog spannend? Want nu hebben we natuurlijk een held achter een stuur. Wij vinden Max Verstappen... Precies wat ik bedoel. Ja. Dus dat aspect, verliezen we dat? Of maakt ons dat straks ook niet meer uit als je kijkt, denk je? Ja, de vraag is, misschien krijg je wel een nieuwe held. Misschien, iedereen kent ook Adrian Newey van Red Bull. Kennen heel veel mensen ook. Dat is de man achter de aerodynamica van Red Bull. Ja, dat jullie de nieuwe helden zijn. Misschien wordt dat wel later wel. Ken je Adrian Newey als degene die auto maakt. Ja. Die verantwoordelijk is voor de software of iets dergelijks. De helden kunnen hoeven niet per se degene zijn die het stuur vasthouden. Dat kan natuurlijk gebeuren. Maar je hebt wel een heel andere omgeving dan nu met de verpleegwens. Ja, amper te vergelijken hoe het echt uit gaat pakken. Ja. Ja. Ik kan wel een gokje doen. Maar dat betekent ook dat jullie hele team, ten opzichte van 2 jaar geleden, nu je die overstap moet maken naar autonoom, ook totaal veranderd. De accenten gaan natuurlijk ook van de techniek, de ouderwetse techniek, hè, dus chassis, banden, wielen, aerodynamica, naar software, sensoren, beeldherkenning en... Inderdaad. Een zelflerend systeem bouwen. Je ziet dat het team sowieso inderdaad een transitie maakt naar steeds meer richting elektronica en software. Dat is een aantal jaren al, is dat al belangrijk aan het worden. Alleen nu is je natuurlijk autonomie en dan schiet dat er ineens omhoog. Dat is, je moet natuurlijk gewoon software worden dan het allerbelangrijkste. Want je moet die mens vervang je alleen maar met software. En dan moet je maar kunnen voor elkaar krijgen dat het goed werkt. Wat zijn jullie grootste uitdagingen als je het hebt over die autonomie, al het rijden, zelfrijden? De grootste uitdaging voor ons is eigenlijk zorgen dat het allemaal heel... Dus robuust werkt. Op het moment werkt het, maar het gaat nog wel eens fout. Ja. Dan moeten we die noodstop nog wel gebruiken. Wat gaat er dan fout? Ja, dan mist hij vaak een pion of hij ziet juist ergens een pion waar geen pion is. Maar waar komt dat dan door? Door de kwaliteit van de camera's, de sensoren? Reflecties bijvoorbeeld kan een probleem zijn. Ja. En dan kan er iets anders gewoon voor de camera langs vallen. Als er een blaadje valt, dan ziet hij, reflecteert de sensor op en dan denkt hij, oké, hier is iets. Je moet er best wel zitten denken aan voetbal-tv. Dat was een project waar je met hetzelfde soort technologie de bal volgt in het voetbal. Dat als er dan een kaalhoofdige toeschouwer langs het veld stond, weet je wel, herkende, dacht hij dat een bal was. Tom zal zo'n dingen gebeuren. Dat soort dingen gebeuren, Hij heeft bepaalde requirements die zet voor wat is een pion. Ja, er kunnen dingen tussen komen die bijvoorbeeld, onze lighters hebben het vaak een probleem natuurlijk, dat die de voeten van de mensen die rond de baan staan gewoon zien als een obstakel. Ja. Dat heeft dan maakt niet uit, want die mensen staan vaak ver buiten de baan. Maar als je zoiets hebt in de buurt van de baan, dan kan die daar omheen willen rijden of juist naartoe willen rijden en dat niet ideaal. Dus dat zijn vaak de dingen die je moet zorgen dat je algoritmes zo robuust zijn dat hij niet ergens een fout kan maken. Hij moet die 10 ronden lang kunnen rijden en zo snel mogelijk. Maar ook zonder fouten. Want als je ergens van de baan af gaat, ben je weg. Ben je klaar. Ja. Ja. Interessant van de vraag van Johan Schaap ook. Hoe is de samenwerking met leveranciers uit Eindhoven? Er zitten ook heel veel technologiebedrijven bij jullie in de omgeving. Bedrijven als NXP en zo. Ja. Hoe werken jullie samen in de regio? We werken met heel veel bedrijven samen in de regio. Brainport, dat wordt waarschijnlijk wel vaker genoemd. Dat is wel een ding wat je merkt als je zo'n team hebt. Dus daar ongeveer 90 bedrijven waar we mee samenwerken, onder NXP inderdaad. Er wordt gewoon heel veel gecommuniceerd met die bedrijven. Vaak wordt ook samengewerkt op het gebied van het leveren van onderdelen, uitwisselen van kennis. Gewoon zorgen dat
samen met het bedrijf realiseren we die auto. Want we zijn allemaal heel slim als team. We hebben heel veel slimme jongens rondlopen. Maar we kunnen eigenlijk niet zo goed een auto bouwen. We hebben geen freesbanken staan. We hebben geen hele moeilijke machines staan. We hebben geen heel duur hardware. We hebben ook niet tonnen met geld liggen om dat te kunnen betalen zoals voor een team. Dus samen met die bedrijven zorgen we er echt voor dat die auto echt werkelijkheid wordt. Ja. Want alleen zouden we dat gewoon niet kunnen. Hey, kun je eens iets vertellen over het belang van een project als dit in relatie tot je studie? Want dat lijkt mij er zo aantrekkelijk aan. Hè? Je, eerst wat je zei, je hebt heel erg met de theorie bezig geweest. En dit is eigenlijk een fantastisch project. Praktisch en dan kan je niet gaan. Hoe helpt dit jullie studie? Het helpt je gewoon dat echt uit praktijk ervaren. Gewoon de TU Eindhoven, maar ik vind hele goede opleidingen, zeker. Maar het is wel super theoretisch, dat is gewoon hoe het is. Dan leer je allemaal dingen hoe je hele moeilijke formules kunt toepassen om systemen. Maar je leert er heel weinig over hoe je het echt toe gaat passen. Dan kom je natuurlijk bij een bedrijf werkende. En dan moet je ook iets gaan doen. Ja, dan moet je iets gaan maken, iets gaan designen. En dat heb je dan nog niet gehad. En bij ons leer je dat wel. Als bij ons een mechanical engineer komt, die heeft op de studie allerlei dingen gehad over constructieprincipes, hoe die sterke onderdelen kan maken. Maar heeft nog nooit een onderdeel gemaakt wat gefreesd moet worden. Dat hebben ze nog niet gedaan. Dan leert hij bij ons dat wel. Dan moet je het helemaal gaan designen. Van de grond af moet je het zelf gaan maken. Je kunt kijken hoe ze het de voorgaande jaren gedaan hebben. Maar we zeggen gewoon tegen jou, ga het maar maken. En op die zegt hij, nou, ik denk dat ik klaar ben. En dan moet hij het gaan frezen. Dan heeft hij overal rechte hoeken erin zitten die niet kunnen gefreesd worden. En allemaal moeilijke dingen gedaan. Dat is gewoon, praktisch gezien kan dat gewoon niet. Maak er een kleine radius in, dan komt het op hetzelfde neer. Maar het moet gewoon zo, anders kun je het niet maken. En dan uiteindelijk heeft die jongen echt zijn eigen onderdeel gemaakt. En al die kennis die hij dus in de jaren opgenomen heeft bij de TU dan, ook echt omgezet naar iets fysieks. Ja. En dat is vooral het waardevolle wat je dan bij ons kunt leren. Want je kunt gewoon echt toe gaan passen wat je geleerd hebt. En dat is, is toch anders dan als je bijvoorbeeld bij een universiteitsproject iets gaat doen. Ja, nou is het ook duur, autotechniek. Ja. Ik zie op jullie site een hele lijst sponsors. Wordt het helemaal door sponsoren betaald? Of zit de universiteit hier ook in? De universiteit is een van de sponsoren. Ja. Maar in principe het hele budget is een onafhankelijke stichting. Hoeveel budget hebben jullie meer? Dat ligt eraan of je gaat kijken naar echt puur hoeveel cash we hebben. Heel veel dingen van ons gaan namelijk gewoon in kind. Dus we zeggen tegen het bedrijf, wil je alsjeblieft even ons maken? En dan doet het bedrijf voor ons en dan doen we iets terug voor ze. Precies, maar dat betekent dat een automotive bedrijf in Eindhoven, weet ik veel, Ibeo of een andere, die maken voor jullie onderdelen? Ja, Ibeo is toevallig het bedrijf wat de LiDAR's levert, de sensoren van de autonome auto. Ja. Die komen in Duitsland, daar hebben we dus gewoon een contract mee. Die leveren ons dat dan gratis eigenlijk. Ja. Er is heel veel barter-achtige dingen. En wat jullie doen is dan natuurlijk reclame op de auto. We maken reclame voor ze, we doen op een social media post dergelijke, attentie geven aan ze. Je t-shirt heb je nu aan met wat sponsors erop. Inderdaad, daar staan ze dan ook op. Ja. Maar als je al die dingen gaat kijken wat er ongeveer de waarde van zijn, dan zit je waarschijnlijk al richting een miljoen voor de auto. Ja. Dat doen we een keer opnieuw. Dus. Dat is toch wel mooi. Jij geeft leiding aan die club. Jij bent ook verantwoordelijk voor je all-over, juist voor de partners en dat soort dingen. Dat is toch best een pittig baantje. Ja, ik had in ieder geval verwacht dat toen ik 3 jaar geleden of 4 jaar geleden begonnen met studie op de TU Eindhoven. Toen dacht ik ook van, niet dat ik over 4 jaar bijvoorbeeld bij grote bedrijven zoals ASML of NXP langs zou gaan. Maar dat is wel. Dat doe je nu gewoon? Nu wel, ja. Dat is toch gaaf? Ja, en dat is heel leuk waar je overal komt. Ja. Dus het is een uitdaging om te zorgen dat alles gewoon matcht, want we hebben gewoon een budget en die auto moet er komen. Ja. Ja, dus elke keer een uitdaging om te zorgen dat de auto dan natuurlijk er gewoon komt en ook voor betaald kan worden. Ja. Ja, want het gaat natuurlijk gewoon in de racerij, gaat het gewoon wel om winnen. Ja. Dan gaat het bij jullie ook om. Hoe hebben jullie het gedaan de afgelopen jaar? We zijn dus vorig jaar op het WK vijfde geworden. Ja. Dus daar waren we heel trots op. Aangezien dus, van de hoeveel? Er zijn dus 700 teams wereldwijd, waarvan 140 elektrisch. Ja. En daar waren van die elektrische waren wij dus vijfde. Dus dan zit je echt een top 5%. Nou ken ik toevallig wat mensen in de topsport. Waarom mensen die ook als coach gouden medailles op Olympische Spelen hebben gewonnen. En die zeggen altijd tevreden zijn met de vijfde plaats. Dat kan echt niet, want dan win je echt nooit. Je bent stiekem natuurlijk ook niet helemaal tevreden. Natuurlijk wil je winnen. Je bent wel trots, maar niet duur, tevreden. Ja, om een duur ben je wel van, ik heb toch wel iets moois neergezet. Ja. Als je gewoon kijkt naar wat andere teams hoe dit in elkaar zit en wat je voorheen voor basis je hebt, wat teams hiervoor gedaan hebben, dan kun je wel natuurlijk gewoon trots zijn op hoeveel je vooruit bent gekomen. Wat je ik zit je ook een beetje te jennen. Ja. Ja. En wat gebeurt er met die kennis van die jullie elk jaar
nou, leren jullie dingen, dan worden jullie beter met je wagen. Je begint het jaar daarna weer opnieuw. Als je bij de Formule 1 ploeg zit, gaat het om geheimhouding. Ja. Als je wilt dingen doen die de tegenstanders niet weten, zeg maar. Normaal gesproken gaan universiteiten ook over kennisdeling. Hè, met z'n allen wijzer worden, slimmer worden, et cetera. Ja. Hoe werkt dat bij jullie? We zijn sowieso heel open. Want binnen Formule Student, dus onze competitie, is er niet zoiets als geheimhouding. Als je bij de racers komt en je gaat wat rondlopen en vragen iemand wat heb je gedaan, dan komen ze natuurlijk op je af van, oh ja, dat heb ik sowieso gemaakt. Super trots. Ja. Dus het is heel open, heel erg leren van elkaar. Ook in de universiteit werken we best wel natuurlijk dicht met de universiteit samen. We zitten daar op het campus, dus die mogelijkheid hebben. We werken met een aantal vakgroepen, onderzoeksgroepen, werken we samen. En die proberen natuurlijk ook onze, wat wij leren, ook echt terug te geven aan de universiteit en dus aan de samenleving. Het is natuurlijk ook dat de kennis ook binnen het team blijft. Dus alle jongens die binnen het team zijn, nemen die kennis ook mee uiteindelijk weer de maatschappij. En die gaan ook ergens werken, een baan vullen. Dus het komt op verschillende manieren, gaat het eigenlijk van ons team ook weer naar buiten natuurlijk. Dus niet dat we het echt binnenhouden van, nou, dat is ons geheimje om dit uit te maken. Ja, precies. Hey, mijn laatste vraag, wat is jullie ambitie voor de komende zomer als de wedstrijden? We willen een podium halen in de autonome klasse. Oké. Okay. Dat is onze grootste ambitie, want dat natuurlijk een nieuwe is voor ons. Dat ze gaan we proberen een podium te scoren. Ja, gaaf. Hey, en jijzelf, eerst zeg je in de theorie gezeten, nu als CEO met heel veel andere dingen bezig dan zeg maar je technische kennis. Mm-hmm. Wat is jouw je eigen volgende stap? Ga weer studeren. Het eind van het jaar ga ik beginnen met, ja, echt beginnen aan mijn master. Dan ga ik gewoon weer technische natuurkunde studeren en dan ga ik eigenlijk weer terug naar het oude. Ja, ja. Nou, fantastisch. Hey, heel mooi. Dankjewel dat je hier was. Succes met de treinreis naar huis. Dankjewel. Ja, dat is wel heel interessant. Hoe kan het nou dat je met de trein mee, joh? Onze auto heeft niet zoveel range. Dus, Nee, ik zou dan toch denken, ik heb vorige week nog een Ford Mustang gehuurd in Amerika. Maar ik zou wel denken dat je wel in een ander soort auto de race, de raceklasse hier naartoe kwam. Ja. Ja, we hebben ons eigen busje, maar het is niet zo stylistisch. Dus, Oké, okay. Lekker in de trein gaan zitten. Ja, ontzettend bedankt. Jullie bedankt voor het kijken. We bedanken zoals altijd Bier & Co. voor de bier. Jetstream voor de livestream. PQR voor de hosting van de website. En Freedom Lab voor de gastvrijheid. We doen altijd 2 uitzendingen per avond. Blijf dus kijken. Kijk je nu niet live, dan weet je dat je onze uitzending via YouTube of fastmovingtargets.nl kunt terugzien. Dag.